Want ik zoog dat er zit een monnik bij in de pater. Ja. En die had, of die is bij de politie geweest vroeger, of dat door het zwaailicht gezeten. Of dat is het onder de doem. Of onder de doen. Ja. Of ze hebben hem gebruikt om mee te stoepkrieten. Ja, en toevallig wij je vanmorgen eigenlijk nog vast en te zeggen, zullen we die naar Schoenpad brengen? En dan zei het, ja nee, laat maar nog even staan. Dus ja, ik heb het vanmorgen nog erover gehad. En wat was dan de overweging, Lon, om te zeggen van, laat hem nog maar even staan? Omdat ik dat authentieke ook wel gaat vind hebben. Met die stukken roet en... De tand destijds eigenlijk. Ja. Oké. Ik vind het zo en ook wel als ze eens op worden geknapt. Wie mijn pap dan duidt met nieuwe handjes erop. Want hij is ook wel eens toegekomen met beelden waarvan geen armen waren. En dan heeft mijn pap die gans opnieuw opgekleed en weer geverfd en gedaan. Dat vind ik ook wel zo. Hij maakt dan een armpje van gips of zo? Ja. Maak de tuindeur als het wel wat. Zo, restauratie. Ja. Ja, maar dat is eigenlijk ook, hij heeft dat nog nooit gedaan en toen had hij zoiets van, ik ga dat eens proberen. Ja. Wat giet nou? Ik heb binnen nog een grotere staan. Twee. Is dit ook allemaal hobby van dich? Dit is weer een oude werkbank van mijn oma geweest. Oh man. Ja, dat is weer een beetje het authentieke van oma wat ik wel met heb genomen. Nooit wegdoen, hè? Nee, dat vind ik ook. Geweldig, man. En Ja. dan ook met die cactussen, te gek. Ja. Wie zet dat allemaal zo mooi neer? Is dat 10 ding of is dat 10 ding? Nou, ik ben allebei wel. Allebei. We zijn altijd bezig. Altijd een knommel in de tuin. Ja. Ja, maar je hebt er oog voor om dingen op een leuke manier neer te zetten. Ja, maar ja, hetzelfde geld als morgen verkocht. Behalve de werkbank. Ja. En de vrouw. Ja. En Ot. Die wil in de strootsteen niet kwijt. Nee, maar weer, bepaalde dingen dat moet ook gewoon roleren. Hè. Ja. Zet net hele leuke dingen over dit gezegd. Zeg eens even wat leuks over haar. Dat is een leuke box aan. Hè. Ja, dat klopt. Dat klopt. Maar ik heb binnen nog een grotere staan. Hier is wel even wie staat. Ja. Ja. Ja, het past heel wel. Ja, dat zit erin, ja. Ja, welkom in Huizen Joosten. Huisje 13. Ja. Dat is het, je ziet op het geluksnummer gewoon, hè? Ja. Was dat nog een dingetje? Toen Nee. En huisje 13 is gewoon leuker om te zeggen dan we wonen in die en die straat. Nee, dat is ook weer geboren door Instagram. Vertel. Ja, een te handgelopen hobby. Oké. Huisje 13 is ook op Instagram. Een Instagram-account van ja. ook? Ja, eigenlijk voornamelijk voor mijn vrouw. Lon, als je de telefoon ergens bij de hand hebt, Ja? dat wil ik eigenlijk wel even zien, die account. Ja, Ben, dan kun je wel... Dan ben ik eens bij... Kijk, Oké. dat is het. En dat deel ik, goed. Ik kreeg samenwerkingen met bedrijven. Dus dan maak ik, noem maar op. Wacht, de hobby van de zoon. Helemaal het model stond voor de Lidl. Goed, Nee. maak ze een foto. Oh my god. Ja. Hé, maar ik zie ook al hondenbutler stond toch? Ja, dat is ook zoiets. Dat is ook een samenwerking. Hoe je het is gekregen, hè. Ja, goed, dat kreeg ze en dan maakt ze er foto's van. Maar dat is Toos. En dan promoot ze dat. Ja, dat is Toos. Oh, Toos is even niet, anders had je weer kunnen vergelijken. Maar we hebben... Oh, Toos. Oh ja, hey Toos. Toos. Kom eens. Kom eens Toos. Ja, oh ja. Ja, kijk. Oh, kijk. Kijk, oh man. Sprekend. Maar wie heeft dat dan gemaakt? Of is dat een computerontwerp? Nee, een bedrijf heeft dat weer gemaakt. Ja, goed. Maar wat betekent hondenbutler dan? Ik dacht dikbis in te huren als hondenbutler of zo. Nee, Door ik mensen weet met niet heel veel geld. volgens mij niet. Oh, oké. Nee, zo'n aaie portretfoto's maken ze dan van hun. Oké. Maar wat is het doel van de Instagram-account, Huisje 13? Ja, dat is een doel. Dat is gewoon uit de hand gelopen hobby.
Mijn vriendin zei, oei, dat is jaren terug tegen mij. Oh, dan moest Instagram aanmaken, is leuk. Ja, uiteindelijk moesten we dat gewoon doen. En wie hij klein was, toen werden hij een paar keer nog gevraagd voor model te staan. Goed, en dan duizen ze dat een keer. Ja, dat is leuk, foto's van die kindje. Ja. En zo hoort het erin, hè. En, Ja. ja, goed. Dan posten af en toe een foto van het huis of van de tuin. En dan krijgen ze bedrijven die zich aanmelden inderdaad van, oh, wil ze samenwerking. Maar wat is dan precies de samenwerking met die bedrijven? Die sturen dich neuzel in de lamp op. Dat promoot ze dus via die Instagram pagina. Oh, dat met is een soort van foto's. influencer eigenlijk. En dat vind ik zo'n... Ja, eng hoort hè? Ja. Nee, en dat moet wel goed blijven. En vervolgens worden die foto's dan weer gekocht voor een tijdschrift. Oké. Dus ik hoef niet meer te werken. Maar staat maar zo, hè. Nee, ik werk hier. Oké. Ja. Oké. Dat zorgt ook voor een beetje, hè, dan moest ze anders dan, want toen zei ze net, ik raak mijn vrouw in de strootsteen. Dan moest ook eens een keer wat te doen hebben, boetes doen, hè. Nee, maar ja, hè? Je ziet nu ook in het werk, hè? Dat is toch fijn? Ja. Ik kom zo onder de mensen. Werk, hobby. Hobby, ja, oké. We zien wel van de stroot af, hè. Ja, nu wel. Ja. Zit er ook nog een verhaal achter? Ja. Wat noemt ze? Ja. Lokkerkast? Ja. Ook wel zoiets, ja. Dat hebben we ook gekocht, bij een brokante zaak. En ja, dat stinkt dus zo. Dus daar denk ik ooit ergens in een fabriek gestaan en heeft dat dienst gemaakt. Ja. Of misschien wel van minwerkers? Of... Ja, we weten het niet. Maar ja, dat is eigenlijk ook Burgers niet. zit er gestaan. Maar het schoenste hangt binnenin. Ja, nou, wat laat even zien. We kwamen toe, angeren. We kwamen toe en Toen maakten we de deur op, ja, daar hangt een plaatje voor. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Ot! Ja. Het is wel heel authentiek. Nou, volgens mij zijn ze juist niet authentiek. Volgens mij zijn ze hartstikke net, man. Ja, iets van de garage. Of, Oké. Ja. Martin, En dan vooral de tekst eronder. Martin, mijn zuze. Ja, en dat... Je gaat me toch niet vertellen dat dit erin hangt? Ja. Dat je hem- Ja. Oh my Ja. god! Ja, maar dat hebben we met koop ook niet gezien. Wie ik de toes hier, zeg maar, neerzat en ik maakte de deur eens op, hong dat er zo in. Dus dat is genoeg echt een verhaal. Ja, dat is Ja. Oh, de Gijs moet niet vertellen dat ze hem voor de koop niet even op is gemaakt. Jawel, ene kant. Ene kant. Ene kant. De gans voorgebouwd met grijs. Dit Dus is eerst alleen nergens. dit deurtje te Ja, op en, gehad. maak hem eens op, Lon. Welke? De andere. De andere. Ja. Ja, kijk, dit was de keurige... Ja. De keurige Ja. dat heeft ze natuurlijk met collega's ook, hè. De ene is een vuns en de andere is een nieuwe brave, hè. En, Ja, dit is dan een noemen van onszelf. nee, maar dit is Ot, toch? Dat Ja. is ooit. Ja, en wie is dat? Wat, wie is dat? Dat is Fan. Die zit bij mij in de klas. Nee, mijn vriendinnetje. Niet zien. Ik moet net zeggen, want net zei ze nog van... meisjes zijn alleen maar vervelend, behalve Fem. Ja. Oké, en die zit nog steeds bij dingen in de klas? Ja. En Fem is wel cool? Ja. Leuk. Maar je hebt zo ook opa. Opa, dat wat is de beeldjes uitboetseren. Oh, dat... Ah. Ja. Ja. Oh, wat leuk. Maar dat was Dat dus kon eigenlijk- ze, dat kon ze op Tienepap zien. Oh. Dat hoef ik ook wel niet. Dat ligt misschien aan de bril. Oh, kijk, en er was... Oh, geen wel... Ot, wie oud was hij geweest zijn, denk ze? 3 of zo, hè? Ja, ik denk 3 of zo. Ja. Ja. In de tussentijd alleen maar knapper geworden. En vervelender, hè? En vervelender. Ja? Oké. Ja. Och, dit is ook leuk. Ja. Oh, wat was dat? Die moesten er op de wc was dat. Hè? Ja. Dat is toch niet te knuffelen, hoor? Nee, hè? Nee, dat is Teddy toch? Ja. Ja, dat was Dat is Teddy van Mr. Bean. Ja. Dus de echte 1-op-1 kopie van de Teddy of gewoon een beertje wat Teddy genoemd is? Nee, dat is Teddy. Teddy van Mr. Bean. Leuk. Ja. Ja, hè? En wat? Ja,
Tenminste, de bedoelste, hè? Ja. Ja. Dat zien ze niet allemaal, hè? Nee, ja. Nee, het gaan zo. Zit er niet gans op, nee, dat klopt. Ja. Ook weer via huisje 13? Ja. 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 Oké. Ja. Weer anders als anders, hè? Heb je iets met kunst? Nee. Nee? Nee, maar ik hoef ook niet wat iedereen in hoe zit. Nee, maar dat is overduidelijk. Dat dit toch? Maar dat is ook het leuke aan dit programma, hè? Ja, weet je wat zo nog het schoonste is? Ja? Dat we altijd nog hebben gezegd en ik hier ben dus benieuwd als oei niet langs hier als ze je stoppen. Al daarom stond zich zo heftig te zwaaien net boete. Ja hoor. Nee, Zullen ze stoppen? Nee, hij zwaaide gewoon heel aardig. Ja, maar- En toen hitte het gewoon aan het toeval over. Ja, dan komen riezen door of niet? Ja, wel grappig ja. Ja.